En dan zit je net lekker te luisteren, dan nemen ze eindelijk op. Ja, volgens mij wel. Hallo, LN Radio. Hallo, Jacques Pols. Jacques Pols, daar daar is is dat hij. ook. Ja. Jacques Pols, gefeliciteerd met Hemel op Aarde, de nieuwe single van Rowanese. Ja, dank je. Ja, vandaag in première gegangen. Geef ze dan ook meteen Twitter volgen en Facebook om te kijken wat mensen erover zeggen? Altijd, ja. Ik wil altijd precies weten wat er speelt. Dus ik zit aan Twitter en alle dingen haal ik in de gaten. Ik huur het sarcasme volgens mij. Is niet helemaal woord. Nee, het is echt. Ik ben echt verslaafd. Ik wil dan weten wat er precies speelt. Oké. Ik doe het echt. Ja. En hoe zijn de reacties? Zijn ze vergelijkbaar met muziek van Marco Borsato? Of gaat het de goede kant op, Jacques? Dat ging niet zo goed, geloof ik. Nee. Nee, het is een magertjes, moet ik zeggen. Dus we moeten nog even aan gaan hangen aan de... En een magertjes bedoel ik het aantal reacties. Ja. Een beetje stil op Twitter. Nou goed, we moeten misschien nog een beetje rondspreken in het nummer. Precies. Is er nog steeds een kindje op de wereld zetten? Vult dat nog steeds zoals een nieuwe plaat uitbrengt? Ja, zeker, want in dit geval is het niet alleen de single, maar het is de ganse cd die erachteraan is gekomen. Mm-hmm. Die hebben die film gekeken, de demo zeg maar, als de muziek is demo, de niet-gans klare versie van een liedje, maar in de film is dat ook. En dat hebben we gezien en dat heeft me toen echt op ideeën gebracht voor heel veel nieuwe liedjes. En weer geprojecteerd in een tijd waarin die film zich ook afspeelt. Dat is een beetje zo'n rond Grease zeg maar, in die jaren. En dus er kwamen porten weer ineens heel veel ideeën naar boven en die zijn op papier gekomen. En dan is dat weer zoiets als wat je zegt, dan brengt hij weer een compleet nieuw verhaal naar boven. En dat is altijd super spannend, maar ook super fijn om te doen. Ja, dus voor de duidelijkheid van mensen die inderdaad niet weten, het komt uit de dialectspeelfilm van Pieter Kuipers. Hè, bekend van Godlos, van Doodslag, TBS, noem ze maar op. De film Helemaal op Aarde, Huub Stapel zit erin, Jeroen van Koningsbrugge, Bram van Schie enzovoort. Maar die is helemaal in een dialect ook, die film? Ja, oké. Die is compleet in het dialect. Ja, is helemaal direct. Ja, en in november is de première ook in Venlo bijvoorbeeld. Ja. Dus een grote Limburgse project. Nu hebben ze dus als opdracht voor iets geschreven. Schreef ze dan ook automatisch anders dan dat ze het kunnen? Puur voor zichzelf dus? Nee, dat is wel grappig, want ik gedij heel goed de laatste tijd op opdrachten. Dus mensen mee en ik schilder ook. En dat vind ik heb nou een expositie over een maand en dan stel ik mezelf een opdracht. En nou ja, verdient tijd. Allemaal schilderijen met het thema water, ik noem maar wat. En dan ga ik aan de slag. En dus met muziek is dat hetzelfde. Dan gaat het Hemel op Aarde. En dan is de opdracht een titelsong. Dat is dan Hemel op Aarde geworden. En dat zet me, vroeger op school was ik er ook al goed in. Dan zei de leraar, dan maken we een opstel over, ik kijk even meer over een televisie. Ja. En dan doe ze daar gelijk de ratel in mijn kop. Dus dan had ik al heel veel ideeën. Dus bij mij werkt dat goed. Als ik een opdracht krijg, dan ga ik meteen vlieg ik alweer terug in een tijdmachine naar tijden waarin dat speelde. Of ik schreef er allerlei verbanden en zo. Maar werkt het zelfs beter dan dat ze zelf met een lek vel zit bijvoorbeeld? Sorry? Werkt het beter dan dat ze met een lek vel zit? Dat ze van zichzelf het moest doen? Ja, dat is een langere weg. Want dan begin ik de keus aan. En dan geef ik iets op. En dan vervormt zich dat liedje zelf. Dat is ook wel een mooi proces om doorheen te zitten. Okay. Het is ook een beetje een stok achter de deur. En je weet dat je iets moet gaan afleveren. Hè? Precies, nou ja, dat werkt sowieso bij die luie muzikanten taal. Ja, daarover gesproken trouwens, voor muzikanten dan. De nieuwe bassist, hoe zijn de eerste repetities verlopen? Het slaat niet meer. Ja, geweldig. Dat was echt super leuk. Ik was al een beetje, helemaal met de auditie al een beetje doorgezakt, zeg maar. En we hebben wel een goede vlees in de kuurpaaien. Ja. En we hebben gerepeteerd vorige week in ons oefenhok. En dat was echt... ik ken de liedjes... Sommige liedjes beter van Boet als ik, zal ik maar zeggen. Dus die heeft echt goed zijn best gedaan. Merk je ook dat er dan meteen weer nieuw bloed komt in de band? Ik bedoel, dat ken ik niet veel. Als er weer iemand nu binnenkomt, daar zorgt voor extra energie. Dat is waar, ja. Toen we die van Flip huurden, dat hij ermee ophield, toen was dat shit. En dat was emotioneel en dat was alles. En dan kunnen er 2 maanden aan wennen, want zo lang moesten we het al. En dan gaan er iemand zoeken. Ja. En dan komt er ineens weer een hele andere... Ja, dat trekt weer een andere deur op. En dan komt er een heel ander geluid binnen. En dat is in die zin dan ook wel weer fijn om dat mee te maken. Dat is ook wat Flip zei. Maak er gebroek van. Ik ga maar kijk dat iemand terug dan ook weer wat mij neemt. En dat is met Vladimir is dat echt wel dat geworden, zeg maar. Ja. Dus inspirerend weer. Hij speelt niet op de slotconcert. Ik neem aan dat je dan nog een...
De En oude... Flip speelde mij Precies. al die 3 mei. En Ja. dan de week dan moet die theater zien. En dan is het verlaat niet meer in de bak. Zeg. Ja. Tot slot, Jacques, ja, jullie muziek in een dialectfilm die in heel Nederland verspreid wordt en waarschijnlijk ondertiteld wordt voor mensen. Het is inderdaad een kwestie van geduld, hè? Maar het gaat er toch nog een keer voor komen. Ja, het is wel leuk. Ik heb heel lang al gehoopt ooit nog eens een opdracht te krijgen in die zin. En dus toen ze het vroegen en Pieter Kuipers, nou ja, toen was ik wel dat goed zat. Die is inderdaad een beetje van welvaardige films. En dan nou een liefdesfilm. Dus dat was een prachtige andere manier van film maken voor hem ook weer anders naar dingen kijken. Dus ik was meteen En het is trend en ik zie het maken gewoon. We hebben echt heel koortsachtig gewerkt. Maar het is, nou ja, het is goed. Ja, zeer zeker. We gaan de plaat nog een keer draaien. Hemel op aarde. Kost die een dag uren hier bij L1 in november. Komt dan de film uit. Hemel op aarde. En wanneer komt de plaat uit, Jacques? Ja, het hoesje is naar de drukker gewoon gisteren. Okay. En hoe lang duurt het dan nog? Een 1,5 week, 2 weken schat ik. En dan, dan komt het al uit. Nou, dan zullen we ook zeker hier weer gaan draaien. En de slotconcerten komen er ook aan. Dus kortom, veel Rowanesse de komende tijd. Dankjewel, Jacques. Absoluut. Jo, Gerard. Hoi. Hoi.